We hebben ook de president die 1 keer per maand komt. En natuurlijk ook andere hoogwaardigheidsbekleders die we uitnodigen voor Tak Abra. Dus actuele vraagstukken. En ook vandaag hebben wij een gast, Elvin Roosveld, de woordvoerder van de president. Die is er vanavond. En u mag natuurlijk ook weer bellen. We zijn live ook op onze Facebookpage. U mag natuurlijk bellen op 490-3-0. Of u stuurt de app naar 8-3-9109. Achter de knoppen zit vandaag Orfeo Shakizan. En hij zal natuurlijk weer goed werk gaan verrichten vandaag, zoals gebruikelijk. Nou, we heten welkom meneer Roosveld. Meneer Roosveld, Fafi, als tien soort chiveri, no? Maar misschien dat op te maken naar Ahebiroko. Als geen lange, de druk en bijna je want zo komen er 24 uur, maar het gaat wel. Goedenavond voor u, goedenavond voor luisteraars thuis of waar u zich ook mag bevinden. Ja, het is een genoegen om u vandaag hier bij ons te hebben, wat actuele Tori. En een van de zaken die natuurlijk hoog op de agenda staat, om het zo te zeggen, is natuurlijk de kwestie voor al wateroverlast. Het teester de gebieden in Brokopondo, die ermee op een gesprek naar districtscommissaris en aan verteer dat zeker Brokopondo Centrum, naar Klaaskreek, Dentorpu, Asigrong, Balingsula en Tapuripa. Voor wat Klaaskreek betreft, Chinulombe, Kapasikele, Moeniekreek, naar de gebieden zijn dus op te maken naar hebben wat er overlast die. Maar ko begin want ja, we zien dat Asanis ja, de afgelopen jaren vaker comfortgebieden raken onder water. Dat alle jaren dat is mij begin takbaka, takgo, takkong. En in de discussies met je mij tak ook toe van ja, dat baka dat was ribaka, telek atrawa ekong. Hoe heb ik historie is? Nou, ik denk dat attende voor toesee, garantie, na onnodig libis maar lek gebruiker, lek afnemer, lek bewoners. En we beginnen als je voor uno, omdat om te gaan juist informatie komen toeschrijven. En if you look international news, dat is dat er aan enige kondre. If you look India, ze hebben drapen, is dat hebben wat tekst maar ook toe. If you look Bangladesh, is dat hebben wat tekst maar drapen ook. Dus op istorna voor één, sabi, pe hebben wat tradisek moto. En sang na de sansa uno seref kan doen. If you look ze in o grensdistrict nu, if you look go France, de is dat drapen hebben wat reko ook. If you look Guanikeri, de is dat Nanikreek, ebiging Spang. If you look go naar den tragebied, de is dat nou een fenomeen san, de zo in de gebieden zade. Onder direct invloed voor astu meer, no zo astu dan is dat na alla pressie. Ook is bericht voor tepu, ook is bericht voor kwamala semutu, ook is bericht voor isado, jou, alla depressie dat. Dus het is een fenomeen, sang vereist dat onmogelijk libisma, lukt dat ook niet. Even sang die zetankom, zou unu kan doen. Want de oplossing de, die beriti tak do go faralina Brokopondo gebied, want de oplossing bij de pesmatak, we begrijpen, dat wat rekom, als aan zijn actie garantie, potwan pis grongu, standby, dat ook kan John Pogo drapen even aan zijn de. Dat nu een tussentijdsoplossing, een noodoplossing. Maar ik denk dat het ding komt om acties refi. Wat acties zijn nou eenvoudig. En dat na, waar willen we wonen? Waar moeten we wonen? Wij als regering gaan er niet lichtvaardig mee om. Omdat we saptak in een pisting garantie acties maakt voor ons. En ik denk dat even mga jongens ruim op chimpis camera voor op. Dat je voor ons go uit je camera go in, want er camera 4 of zo. Dat is ik om een e-kost. Maar daar heb je vrijheid en keuze voor bepaalde tempo dat zij doen. Met deze wateroverlast hebben mensen die keuze en vrijheid niet. Maar, like feit dat voor contactralisatie die niet bakken, dan terwijl een presentaties worden verzorgd door meteorologische dienst, dan eigenlijk een simpel fasie van de man kan leggen uit natuurlijk een fee, het lettertje fee. De afee is snap na tufutu gua luktu en imansi awatra
lekwang wan fee ook toetak a far gulde drape. En ini wan sansa de ina fee, zolang you bouw drape, tap CC ina fee, dat wan tak tawa trek opo you de ina fee, pe awatra kan kom, dat ik al teki. En dat is wat er nu gebeurt. Maar het is begrijpelijk, want water is voor ons in de stad. Heeft het een betekenis van baden, kleren wassen, drinken, vooral. Dat soort behoeftes. Maar water wordt naar ons toe gebracht. We hebben eigenlijk het voorrecht dat we een kraan de een pressie en even kraan de een pressie en een kraan op het peewani, toch? Omdat we via het net voorzien worden van water. Water betekent in onze achterlanden ook nog eens een keertje een waterweg, een route, een manier om je te verplaatsen van A naar B. En het wordt niet gebracht naar jou. Je moet naar het water gaan. Je gaat naar daarom je kleren te wassen, je gaat naar daarom alles te doen wat je moet doen. Dus het is van levensbelang voor de mensen om bij het water te wonen. En wanneer de mensen zich zouden moeten verplaatsen, dan zou er een manier moeten worden gezocht dat het water naar hun komt. Dus dit is maar zeg ja, met dit is maar vreugde. Het is niet zo eenvoudig. Het is niet zo eenvoudig. Het is niet zo eenvoudig. Het wordt misschien wel hetgeen wat er zou moeten gebeuren, maar er komt meer bij kijken. Dan wil ik het nog niet eens hebben over het feit dat sommige desma bij vreugde ba. Lange ajaranti, tak if moet of drape konja, die als u dan ben Mickey, dan mijn voeren doe ik baf overtuigd, maar dat dem liep alles aan haven en goed. Après zij sabi, is op alle bokto, is op alle bergen, is op precies pekibri president, drape play, drape jusma beri, drape je rituelen, bang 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 voltrek des refi. Dus verg voeren voor smak baf vroising. Ono bekasa baf fesi, dat klimaatsverandering bode nu. En nou zie je deze situatie met klimaatsverandering. Dus dat we kon na asifu gralanti, no want dat asifu desma. Garantie sa moest me qua modaliteit nu tak oké fa wo kondes maar is tegemoet omdat te ugo na puso gruno na ala de dorpo trap want tu tek ala de dorpo go komita lasta dorpo da je konde si fifi usos na pamakandra da je tak ha fares ma bo de fifi uso di so pet da yere fus matak no de fifi uso dat no bo pet na watra cha de fifi uso dat goso da ti doro dorpo de si de man Taiwan jari kana look tu wan afstand voor 3 meter gua lukto. Daar heb ik het maar niet waar de manta jariken. Is dat een ritueel? Maar de monte het nou ta jariken. Voel ik ohia wat er komt dislezen zodat we kan peel naar ons refitak oké te drapen om vreus go want te ja wat er komt. Sommige gebieden hebben de mogelijkheid om hoger te gaan. Mensen komen ook met voorstellen waar je iets mee kan zoals zullen mensen hoger moeten bouwen. Sommige gebieden en dat hebben we ook kunnen zien dat smalas de heer feestapel toch tras me kweki furu ina man do next maar furu man swing even wat er bigi kon abisto dede. Dus we weten dat er enorme schade daar is en daar moet de regering nu kijken van hoe kan de regering dat stukje hulp bieden waarbij we blijvende veranderingen gaan moeten doen waarbij we zeggen oké, aangezien deze crisis zich aandient om de zoveel tijd gaan we besluiten om een resultaat te hebben van hoger liggende gebieden, tenten daarop bouwen, zodat mensen zich even terug kunnen trekken en dat wat er kan je gobaka. Of we maar op permanente situatie pekande we bij vroeg want to dorpo. En we beloven dat we op een gegeven moment want to oplossing gi, want to emotioneel oplossing gi, want oplossing bijvoorbeeld zou de man taki van tak ab, one day guno no. Maar na oplossing zou komen kan de uit emotie, maar ratio, if je pot ratio en zie dat eigenlijk nog een piece onmogelijkheid. En ik vind het jammer, want voorkomt dat idee dat in de Bundesprut en garantie begrijpt dat we tak about peetan libi. Maar het is gods onmogelijk om een dijk te bouwen in het binnenland CC van Liba, omdat uiteindelijk, we praten over een muur van 5 meters die je op zou moeten trekken. En dan er op 6 meter dan. En alleen van alle toezien van een muur. Dus er zijn dingen die gewoon niet kunnen. Er zijn weer andere dingen die wel kunnen. We zouden op palen kunnen bouwen. Of we zouden een beetje hoger kunnen gaan. Uit die vee gaan zitten. Uit dat gebied van die rivier. Dat hoogstwaarschijnlijk zal overstromen. Of tot waar de rivierbedden komen. Maar dat betekent ook dat garantie moet komen. Harawatra economie also. Zo gitra infrastructuur. Zo werkgelegenheid in de gebieden dat. Dus er is veel dat gedaan moet worden. En ik ben blij dat er multidisciplinaire commissies worden geïnstalleerd. Er is op dit moment, dus Consami Konja, voor me uit een vergadering.
pe gralantis dong nga NCCR, do nga staatsolie, do nga minister voor arbeid, do nga minister voor financiën, do nga minister voor sociale zaken, do nga minister voor EZ. Do nga diversi minister, nga diversi sma fulukutak oké, meteorologische dienst, alles mas doen drapen. Nga president, nga vice-president, voorzitter voor DNA, ondervoorzitter voor DNA, de fractie, want fractievoorzitter. Dus NCCR, i moest lukas aan multidisciplinair. En wat mooi zijn sa ko uit atakidis, na wan de san pe, sma etak één, actie batak mamigado, zei de a kabinet voor president moest apmonegi uit. Was aan sa furus manu sabi, but isi NCCR London een presi, da if na Watra, if na Nyang, if na Dexel, kabinet president, a budget dat, edeken dus, dat na wan de ridak basay da a budget, moest de. Daarnaast want u contabel regel e weer hou fu jep snel. Want te mi want cha watra gono een presi, min bay a watra. En fu garanti geef money uit, ane goso tak, oké abu ma pampa tu jami kalomba watra khuna ini was ni so ikri asan euro koso. Mi musa po offerte, 3 presi say ser watra, dan te de 3 presi say ser watra gim de offerte, dan min din ma aanvraag in, dat ta aanvraag door, dan me kis, dan me kan go bay watra. Dus er is een proces. Daarom is er ook gesproken over, maar ko sorgo tak in 2006 ube apam tien succesverhaal nga operatie fala watra pe bigi watra pe fadomba ko luku so ka leer daaruit. En de leermomenten sa pot direct na tak in buffer want to goederen in apam to san e abita ko ki disu hori dan disu kanchago. Maar dan is je want to praktisch probleem toe. Wat dripje helikopter nang alegre. Zo'n principe go a helikopter no mancha so furo anu ma frigo so furo. En zo'n presidentschap, een vliegtuig van Uru, maar dat is een plane. En bij de plane kost 80 something duizend, de plane kan jou een 30-40 pakket genomen. Dus dat maakt het ontiegelijk duur en inefficiënt om die hulp daar te bieden. We kijken niet naar het geld, laat me dat voorop stellen. Want if 20 sma een presie, of if na 100 sma een presie, of if na 1 sma een presie, sa apjepi van Uru gralanto, jepi. En dat we tak no tak adir toen si fiepis, maar moeselijk kutak oké, zo voor moniap van Uru, dat fagralanti o taan dwing. En daarbij wordt er gekeken naar wat je kan doen met hulp van buiten, internationale organisaties, president tak ook toen van in afvallen wat er pistori, ube ap, want helikopter ter beschikking, voor trasi kondre, Holland bij je pubung, Brasjon bij je pubung. Dus wel, ik baka tak oké, sang ook kan doen, voor hal de relaties dat aan baka voor je pubung. Maar ook, die bedrijf daar ranang, multinational, sa ab de fasifa dingen transporteer de vrachtgoederen. En ook cool, ik tak, even kan mek wan beroep, drape tak ika je punu, ika langawanu ja. Dat zijn de voorstellen die allemaal worden genomen. Dus we moeten weten dat de regering best wel serieus in naar kijkt. En een van de mooie dingen die er vandaag tastbaar uit is dat NCCR zegt, oké, mina NCCR, mina eerste hulp, maar brei me uit. Make NCCR multidisciplinair. Lange vertegenwoordiger voor ieder ministerie, kom liaison officer. Zodat te midoro tapuan presi fu ekonomische zaken min lukuan product of sangda minaf go kruderi na minister fu ekonomische zaken want ma puan vertegenwoordiger drape te monta kwam monitori dalek van masra agaiber sing takti de une luku moni gima budget saya van uru mo sorgu tak pesrana mande e wap jepi van uru of pelibisma de tap sranang grondgebied kom takem bung en dap jepi van uru wo setikom temi saya van uru wo setikom marang Weshita de tra-ministerie de Fanudu ook toe, want Rosetak helemaal misaba gebied. De DC voor misaba gebied. De bestuursopzichters voor de DC saba gebied. De mas sabdesma ook toe, sabdena de nutu, de mas sabi kan te precies dat. Mazaraloid Amanda te fi bena bocht drape go a derde sula drape te op zo'n gezin de drape en waarschijnlijk te kalot tek de mana dus te we frois go jep de mana voor si. Weet je, want je hoort situaties. Pe een gezin te tak ma nieuwe actie wasan. President, wa familie met ribi toen tapuan balkon ba want u ifa kuwera ma potuan presi ma pres no de. Dus a hulpvoorziening moet gestroomlijnd worden. Er is met de vuist op tafel geslagen dat er meer moet gaan gebeuren, betere coördinatie zodat u kan grijpen om Chinsomoro snel en dat uiteindelijk afirisa desmamus abi na wan pisveiligheid im sabi dat gralanti apju baka
En dat was denk ik de kreet die we hebben gehoord op Brokopondo. Dat gevoel niet altijd aanwezig was. Omdat mij Shayepi kon, maar ze toch wel structuur, een continuïteit, een verhaal, een plan. Setting. Dat is belangrijk voor mensen om te weten. En er wordt nu gekeken, moet je de noodsituatie afkondigen, hoe moet je het doen, wat zegt de wetgeving daarvan, hoe kan je versneld hulp aanbieden. Want ja, regeren heeft natuurlijk consequenties. Die Wild West pe issues aan drapen. Er zijn zoveel wettelijke procedures, maar daarom buigt de wet zich nu, daarom buigt de regering zich nu erover. Voel ik het ook oké. Soort situatie initieer, zodat ik kan langer aan go in one timely matter go. Dat tempo lik van vicepresident Takasan zo net in een vergadering. We slow. Om lukken fasie van ook op dat tempo, want uiteindelijk toch zegt de president het ook. We kennen geen verschil of voorrangsburgers of tweederangsburgers van ons land. We kennen dat niet. Wanneer een Surinamer in Mongo een probleem heeft een Surinamer een probleem. Wanneer een Surinamer in Nigeria een probleem heeft een Surinamer een probleem. Maar daarvoor naar Brokopondo op een probleem. No, Saranama op een probleem. Dus we proberen absoluut, ik vind het dat jammer, misschien dat soms mij zoek bedrijf, politiek. Ook gaan ze het niet doen, Abe, want hier in het parlement ook te van ja, regering met die niks. Money nee go dat say. Het is niet waar. Kijk, we hebben bijvoorbeeld van staatsolie gezien. Staatsolie heeft 3,3 miljoen gealloceerd. Alleen maar aan hulp in het achterland. En dat is over een heel korte periode dat die hulp is gealloceerd, beschikbaar is gesteld voor mensen. Maar dan hoor je nog de kreet van staatsolie nu doet niks. En dan denk je, waarschijnlijk wordt dat niet genoegzaam doorgecommuniceerd naar mensen, zodat men weet dat er wel degelijk offers worden gebracht, dat er wel degelijk in wordt gekomen met hulp. Maar kan de lukken bijvoorbeeld staatsolie die toeboto? De boto dat op een kostenplaatje, samim dofu, ik kies de boto drapen. Maar die boten zijn er, toch? Die boten zijn ter beschikking gesteld voor de mensen. En dat soort dingen dan, smamus sabitak, oké, de man is apne baka, de man die se doet die of de man die se doet dat. Die moet gewoon een breakdown voor een historie voor staatsolie. Staatsolie zorgt dat quanto presi kies toilet. De man pot die roetank dat quanto presi. En dat kost ter waarde van 1 miljoen SRD. Tenti, dan het toebehoren die noodscholen, zodat Chin kan gaan scoren. 630, dus een SRD. Drinkwater voedselpakketten voor staatsolie in een chat pistendis. 714.000. Zwemvest, 42.000. Extra duro ten kwan moro bij de Vanodu, 273.000. Rehabiliteren van de weg naar Asigron, zodat transport maar vinden plaats en smakarij gewoon. 525.000 en dat nou ongoing process. Apistoor communicatie en logistiek tangen nu 77.000. Bij Vitergo door dat 3.311.000. Dat na staatsolie gewang. En dat toch soms maar etak van ja next nepsa of mineshing. Omdat kan de apis a infodis moest gewang chinsomoro. En tas maar je toiletten groep en miki. Tas maar kan ano alles mij staat daarbij stelt dat oké, dis nou een PGP ook want usap tak boom voor latrines de na presi en via latrina da bigi watra kom de sap tak toch yokis sani ina watra dat tot jou een probleem want dat siki ook kom dus abofu a toilet op een hoger gelegen gebied nou valk prins parsani en zo komt die hulp alleen willen mensen die lange termijn behoeften bevredigd zien, maar ook die korte termijn behoeften. Hoe gaan naar principes maar bij Gwent en dat met de lobby tak desmatak hoe zelf redzaam jaren. Maar hoe hier gro alisi ja dus eigenlijk kunnen we een pakket. Maar nu unap alisi dus zou je doen. En op dat soort plekken doe go naar Pusugruno is direct een plek aangewezen dat dat kapja op ono, je pusja op, dat heeft pusja op, dat prana alisi ja, dat de moro je de zeker tak te kan kante kuja. Dus die zelfredzaamheid vanuit de burgers moet ik denk dat mensen in Paramaribo, want er zijn zoveel moraalridders opgestaan, men onderschat de zelfredzaamheid van mensen daar, wat mensen zelf alvast beginnen te doen, omdat
te je snapt na ngayon baka tegen aan muur. Dan, terwijl sommige mensen oeverloos discussiëren en vingers willen wijzen, zijn er mensen die al langer dan een maand gewoon in water leven. En die echt moeten herallokeren van hier naar hoger om te overleven. Dus ik vind het jammer dat we niet dat stukje vaderlandsliefde hebben waarbij we kunnen zeggen, dit is een grens, te jawogo, na een politiek zou play. Emotie zou dienen in een haalbaarheid voor emotie. Want eigenlijk soms je denkt dat we charasan kon zo voor de regering in een onmogelijke positie, zoals tak ook aan tak van is gravanti no doen niks. Want dat na san zei barno, zie je ze willen geen geld aan brokopon nog geven. Niets is minder waar. Dus ik denk dat er een moment moet komen waarbij we stoppen. De politieke partijen die betrokken zijn in coalitie-oppositie, toen er tijd was om propaganda te voeren, hadden mensen wel geld om boten in te zetten. Hadden mensen wel geld om, ik weet nog, de vorige regering heeft een Russische helikopter ingezet. Om een helikopter om pakketten naar daar te brengen. Dat vind ik, in plaats van die discussie op te starten, wat als de politieke organisaties zouden doen wat er vandaag bij STVS is gebeurd. Dat STVS zelf heeft gezegd, kom starten een teleton. En dat die directeur daar helemaal apolitiek, helemaal los van de regering heeft gezegd, starten een teleton. Dat we zorgen dat een donatie komt en dat we langer money het ministerie van ROS met deze set uit naar de NCCR. Dus prefer debatter in DNA dan if alle assemblée go in saka, zowel coalitie als oppositie hoor. Dan was de man pot een 10 golu, daar hebben we 51 maal 10 hebben we, toch? Hebben we 510 SRD waarmee we veel meer winnen dan die oeverloze, zinloze discussies en zinloze fingerpointing van mensen die er wat aan hebben om politiek te scoren. Want het is, ik kan me voorstellen, het is aantrekkelijk om nu die staring uit te hangen en aan de zijkant te staan en te zeggen, dit nobo, dat nobo, if I be the minibo. Maar als aan deze you kan doen. En if je nou money, je hebt invloed. Ik kan bellen man die tak van altijd is op man. In de politiek altijd is op man. Ze kan bel direct die tak ifo kan je kill. Ze even doet disi. Dat ilus wansan de chan pis directe hulp go. Toch? Lek van teleton de zo dat we besabriti if mesje een oppositioneel partij door drapen dat lek partij de man giwa money dat de man tak iwe do disi. Of lek partij de man teken na de schreef tak eigenlijk wat 20 bus in uw partijcentrum. Sa une doen niks aan ding want ik bedoel te Benjamin Straat paranga bus drapen se veskreki. Dan koop de 20 bus sa we teki dat ko set de bus en voor chat distributie voor je distribueer hulpgoederen. Dat is het Suriname waar naar wij als regering streven. Dat want punt D p websa om een overstijg op politiek kleur en om een tak van i sarana apjepi van hoe dat ik voor longo na bosu voor de politiek te we het achterland dat longo zo na bosu dat potumoni bij elkaar voor zorgen dat lang anu dat doet al veel meer dan die zinloze discussies terwijl de regering bezig is constructief te kijken van wat kunnen we doen voor de mensen daar. Want awaman zei bari eigenlijk maar stellen voor dat als het duurt zo lang de man met jepi direct ama sap sana de comptabel regel ama sap tak ane goso kan de man gwen de soort bruya systeem like sabe de fositak enough hoor je naar de comptabel regel kan bigi geef uit kan bigi doen die maar dat charu ko ina probleem po denu. En if we gaan naar probleem, dan kunnen we het zelf weer gaan doen. Maar dat willen we niet. Deze regering is een verantwoordelijke regering. En het kost ons iets om verantwoordelijk te zijn. Want het is, op sommige momenten word je ontzettend impopulair. Toch? Want je doet verantwoordelijk, maar verantwoordelijk. Het duur kan doen, tien sommer langer. Maar om normaliseren, als aan dat bakken. Om normaliseren, dat if je doet als een tegralanti odwing, aan goed op een bepaalde fase. En nieuw president, dat meer op het tempo. Sami kan doen, juristen, lukugim. Meer op het tempo, meer voeren tempo op, gomita hulp. En like van Itaki, het gaat blijven gebeuren. En alles aan de zorg nu, dat gomit jullie, die archimetie, masra Lloyd. Alleen wat dan fadon.
hurricane season o kon dadelijk. En ta hurricane season kom, unekis orkaan ja, masawe kisi we kisa terefa orkaan in dat de hebi aling na windvlagen. Usabita kude, na vleet ubede, na vleet dat ke frigo, toch? Trapresi dat ke frigo die sepsa. Het zit er weer aan te komen. Het zit er weer aan te komen, dus drinkdresi wacht isiki. Dem chinsan so kan do controleri igi gebouw luku tak ifa kami dax dong boom of i alo langa me yere wansan e dege tapa dak kom luk even speaker wansan. Maar tegen die zware regenval, wat kan je daar tegen doen? Kan die, ik kan luku tak ook in die time om meer type, kan die min absand zakken op voorhand, want kan die awatra stapelen schrijf, die op tapstraat en tamara gwebaka. Dus er zijn kleine dingen die je eraan kan doen. Maar als komen er van die dingen die zwaarder wegen die we misschien voor granted nemen. We kunnen ook kijken hoe wij omgaan met onze eigen rommel bijvoorbeeld. Want een petfles zei je bonk. En dat zie je ook if je op water zie. Dan lukt gewoon go in een water. Zie Plattebrug. Dan te water ahi water kon. Dan krioelt het van pletfessen bakjes naar de soort van het in een water. Ano, dit is zo'n godrape. Het gaat ook ermee te maken met waarop wij zelf ermee omgaan. Dus er is een stukje menselijk handelen dat zelfs ook in het binnenland terug te zien is. Dat afas falingen komt, dat even kapwa herpis op, dat pede bombo draap even hora wat er aan het nou, alles aan het blaas op sa. Toch? Dat een pies hout kap, een pies goud. Dus er zijn dingen die we doen. De scalian, zij truba bodem va gro ook toe. We moeten rekening ermee houden dat we veranderde situaties hebben. En sommige van die situaties helpen wij zelf veranderen en weer andere niet. We kunnen beginnen gewoon niet bon van doen tradi. Onogwend aan dat. Mensen gooien het, sommige mensen gooien het op onderhoud. Maar er zijn andere factoren die meespelen. Er valt ontiegelijk veel regen. Dus kan de route van Bonomango naar een bodemgesteldheid zou opnoemen naar een biggie hoeveelheid water zij van doen. Dus garantie tak direct dat je bono check alle de bon direct koluku sepsa. Maar samiwan taki apun samiwan mekina. Er zijn zoveel andere factoren nu. Mogi wantori. Uda broko pondo da. Wama etak ano kang tak dis anu libis ma anu ini want since met tanja nooit ete minusi watra sohi mina man sa loprere temitek me wagi lek famoro ko so taranganda temitek me wagi sonde dam rego na anani strand of mi rego no kondre da mis don se watra mi tek mi laptop da mi ko dat na mi kik mi foto di na watra mi fentak me arda ek onvoorstelbaar hoe het water was bij anani strand onvoorstelbaar dat once bij de 5 meter morohi se strand tekkelboot tikkie. En het water blijft maar aankomen. En dan kan ik me voorstellen dat mensen zeggen, ik heb dit nog nooit gezien. Maar onogwentje, de bigi water die ze van toe. Dus dat is ook iets dat ermee samen gaat. Er is een stukje klimaatsverandering dat aan het optreden is. En dat kan je niet onder stoelen of banken steken, want Nikeri, naap stuurmeer drapetak ai kantak wasano weriskin na desanda to. Ano stumer skin drape in Nikeri, ano stumer skin tuluku frasi. Dat na gewoon ton sifur alenge kong en bombigi hebi aleng en skin drape. Dus dat is ook wel iets waarmee we rekening moeten houden. En mix maar haru goin zuiging pe beheren de emotioneel uitlating en zoals mij beschuldigen de vingers, ze is sorry. Tenode. Loko staatsolie takit ba? En mi ventak dat drape Loko wansan fusrefi tu tak doen we genoeg? Leggen we genoegzaam uit wat er aan de hand is? En als ons antwoord is ja, we doen genoeg. Ja, we leggen genoegzaam uit. Dat is doen. No de mi kan tak nee. Leg genoegzaam uit. Sande aan de hand. Ons do chinsomoro. Ons zorgu tak. Ons zorgu tak wan faside pe u kan doen chimoro. En u kan doen wan chinsomoro snel. Ja. En daarom is de regering in conclave vandaag bij elkaar. If mi luku apis brokopono met ak voerma en volleid, dus mi wan rondis af If mi luku a samenstelling voor die garantigua brokopono. Akruto hoor je? Akruto zuiver, toch? Dat die luku a samenstelling voor akruto, sumana desma, sang bedrape. Dan
Of follow boom snel tak abede multidisciplinair baka. Dat terwijl sma jompo op bari tak ya ma communicatie mo des no as man tak ang dame berika tak mana datu kondu. O kontak ang ya unera next fu staatsuli bedarape kontak ang as ma futees matak dis na sogi. Roosabel. Toch? Bedarape kandelik toehoorder. Magrasalku bedarape. En misap taka director of Grasalku de in een persoonlijke condolences comité directeur, maar nga ala een persoonlijke situatie. Aman doro drape, Grasalku doro drape omdat de meest snap sana anu to sa de pipelele. Staatsoli bedrape na toevertegenwoordigers, NCCR bedrape, LVV bedrape, omdat LVV begrijpt dat niet. Efa higro alisi ni euro ko fawiha afuru alensay ko matanong luko na tara soorten fuyeb des madrape fu forsi in a eerste levensbehoefte. If wil ko saba en asaba naman nga watra ba luko ta ko kisa ukan paran in de plaats fu saba of wat man gewassa op een kortere levertijd toch? Dus ROS bedrape omdat lik so taki utakator fu den districtscommissaris na nga din utak den saba gebied na nga ang minister fu natuurlijk ko holobrono na de maapo at interim en dat bedrape ook toe. Dus ang multidisciplinair pe kralanti e begreep dat ano wang facet no mo may ap moros mafanudo uit galanti fu yepi. Dat is ten toon gesteld en ifil ko afas van de man chare wakada de man leg uit precies seko en bottom line na bisi. Awatro tangkong en fu di awatro tangko en udi niet banunude umluku sa unukandu. If we man gop chimorohi, en dat kan op sommige plekken, dan gop chimorohi. If we een tussentijdse oplossing doen, put dat tussentijdse oplossing daar. If na tenti garanti ospan, dat we span tenti, dat we tandra pe even. Feit is, wij zullen er iets aan moeten doen van onze kant. En er zijn offers die we zullen moeten brengen. En met alle respect en zonder te bagatelliseren en met alle begrip dat het vreselijk veel van mensen gaat vergen, moeten wij, we zijn genoodzaakt om in actie te komen. Want letterlijk is door deze awatrek kon steeds meer op. Onbegrip de ja. Maar ook gebieden die niets met de stuwdam of met het stuwmeer te maken hebben, lopen onder. En daar kunnen we dan geen beschuldigende vinger wijzen. Het gaat blijven regenen. We mogen daarop rekenen tot en met augustus. En ik ben geen god. Maar de meteordienst heeft aangewezen. Tak attendis na tenfeng alimo tangkom. Dus om wapen ons refi daar tegen. Ja, we praten met Elvin Roosveld in deze aflevering van Beltak Nangaden Tirimang. En als u vragen hebt voor de heer Roosveld, mag u dus vanaf nu al bellen op 490 3 keer 0. We gaan de lijn opengooien. Daar gaat de telefoon al. Goedenavond. Goedenavond, heer Groenewald met Albert. Ja, Albert, ga je gang. Ik ben eigenlijk moe van dat gezeur over staatsolie. Waarom haalt de politiek staatsolie met de haren erbij? Alsof zij de verantwoordelijke is van al dat gedoe. Zelfs als Bramspunt onder water is, gaat men staatsolie bij halen. Dat moeten we niet doen. Als we daaraan doen, is Suriname kapot. Als we met dit soort constructies beginnen. Dank u wel. Dank u wel, Albert. Na apistori over zij abeng Masra Roosveld aan de van nodig in attendie voor zo'n wat beschuldigende vinger, hè? Me want taken boom. Me want taken boom. A de van nodig wel. Fuluku pe verantwoord to de. En pe verantwoord to des maar moest stik den verantwoord. Want de regering is net bij die verantwoording. Maar, leksa Masra Albert taki. Staatsolie ab beheer voor Adam. Dus te wetak gebieden loont Adam, dat onmogelijk dat in staatsolie komt. Kon leg hoe uit. Zou je doen precies, zou ons go trafasi en zou ons kan verwachten. Daar ben je op staatsolie van nodig. Maar te wetak trap precies aan na niks te maken. Dat we haar staatsolie kon niet. A enige vastvolk haar staatsolie kon niet. Na staatsolie tak niet ostella kennis ter beschikking. Maar, sami odu toe, we gaan een derde partij komen, een onafhankelijke partij, met een derde partij, met een assessment, dat om een nood ja precies, om een schade ilay precies, vol kajepi. Dus dat is het context waarin we moeten zetten. Maar dat stukje onbezadigd beschuldigen, pe ina, no een soort bewijs, pe je shitak, migaro na mama alinge fado je shitak, want to sansang, if je pleit op zijn emoties, je score, maar eigenlijk, jullie zeggen dat man moest weersta afverleiding dat, dan liep de man ik de man doe de sanino en koelijk hoe dat ook is aan een werkelijk probleem. Ja, 490 3 keer 0. Goedenavond. Goedenavond. Ja, goedenavond. Dat is meneer?
Venter. Ja, meneer Venter, gaat u gaan. Meneer Roosevelt, Brada Venter, moment Falka. dat die staat heeft verklaard president een ramp. En in een moment opkomt dat die staat ook dat die lukken dat is niemand vergoed populatie met vergoed den betrokkenen aan de indeling. En laatste vraag voor mij meneer Roosevelt, die lukken die bij actie bij inwang een programma. Als synchronisatie aan de regering aanzien armoede in Asranang aan de verhoging. En ik klopt ja meneer Roosevelt, want die kuno dadelijk een bevolking op een geconfronteerd en een BTW. Nu zo, een wet het waren klaar, het waren voor inwerking. En in gevolg van een voer. Dadelijk hoe elektriciteit gaan lucht. Dan energie, als synchronisatie, dat ik ook als het ware de niet welgestelde of als het ware de moffinawang in aanmerking. Want zelfs dat, een verhoging, maar teluku, een verhoging komt niet naar de verhoging staan wanneer een president tactiek. En de acties wanneer is de tijd aangekomen of aankomt dat we de hoogste pijn mogen ervaren? Dat dit niet is. Bedankt aan die Masra Venter. Meneer Roosevelt, zeker 3 vragen aan Masra die stelt. John Pogotap, eerste vraag rampgebied. Daarover is er gesproken op dit moment. Wat zijn de condities die je nodig hebt om een gebied tot een rampgebied te verklaren? Maar ook, wat heb je nodig om te zeggen dat er sprake is van een noodtoestand? En welke van de 2 situaties gaat ervoor zorgen dat de hulp het snelst op gang komt en dat je de meeste hulp kan krijgen, ook internationale hulp? Dus ik moet u geruststellen, Masra Venter, dat het idee, die nou de Tories aan Taki en president, die opdracht dat binnen wat wiki Azandis moest de duidelijk voor Karewa rampgebied, want die Karewa rampgebied aan voorwaarden, die Karing, die kon nog een nood toestand af in een bepaald gebied of geheerkondre opgevolgen ook toe. Dus we lukken de juridische implicaties, want dat na torso taxonet like garantie noemen lonjon protectaki in moes lukken sopsa if me durisi wanneer hoeveel geld beschikbaar udina inventarisatie fase kaba p we inventariseren dat ook oké om een schadesmalei voor een compensatie moest eruit. En er wordt nu al nagedacht unoman compenseer alasan alasma ala presi maar PAD mogelijk garantie sa duasan dat je chamigo no se straat ja dat nou onderwerp zo over zo'n nadenk die maar mana wan busan futaki omdat lukute ayepi e prati dat ugo in zo'n dorp pe kan de 100 smeetang na 20 sma te direct getroffen omdat de na presief tang dan je ziet sma actie tak masai de 20 voedselpakket na mogen drapen dat zou doen aan de 80 sma maar de 80 sma de anders getroffen. Dus apis patiëntie zou we actie ook te voeren, maar te is het 20 pakket komt, dan na de 20 pakket voesang uluku na traditioneel gesa, na de DC na de biutak oké, na de 20 smarat nu de na oso de na tampresi. Dus bigi de marat een pakket de wansa ap oso ete kan, de ap wansa ni na oso ete ku registreerde dat do luku fasa ni guam chin somoro fara. Asynchronisatie. Masra Venter nou een tof torie tagja. Alleen hou je als regering altijd achter de feiten aan. Dus je lost een probleem op wanneer het probleem ontstaat. En nu probeer je als regering ook altijd vooruit te zien en te zeggen van disde, kom zitten zo. En na pistoor dat, na Atorisa Masra Venter actie. Mista kwam Arkiman. Ja, goedenavond. Ja, goedenavond. Wat is uw naam, meneer? Wat houdt en volgens mij is uw radio een beetje te luid. Kan het wat minder luid? Ja. Ja, bent u daar? Gaat u gaan. Hoe is het mogelijk dat je een organisatie als NCCR hebt en ze hebben geen geld? Wat pinama moet je klappen? Maar dat kan niet voor. Het kan nooit zo zijn.
NCCR moet altijd en alle tijden, daarom is die man ook zo. Altijd doen. Allemaal, ik ben... Oh, u valt weg? Oh, dat is jammer genoeg uitgevallen, maar... Ook kan gipiki. Het Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing heeft een budget en het budget, hebben we al gezegd, wordt gedraaid vanuit het kabinet van de president. Daarnaast heeft de minister van Financiën aangegeven, money no ogo dewa uitdaging. Alleen moest ook volgens want regels toch? Want zo op een scenario daar heb ik ons roto. Het is een minister voor Financiën. Een minister die gebonden aan regels. Alleen een minister taki zolang ook volgens de regel money nogo de een probleem voor zorgen taku op het tempo. Maar want toen zijn pe inefficiëntie en weerusking. Een voorbeeld. Psahalang die een praktisch voorbeeld tak. Wambo toch gokom na 75 dusum. Maar soms lukutak pewo sena boto disgo pewo sena boto dat go takan di sen 3 boto go da wan boto mancha walai fu 500 maar de 3 boto cha samen 250 toch omdat de boto go na different TPC en de boto detacher anders dus drape gralante lukunutak no kon luku fo kan moxicon nanga de maf ROS nanga de maf trasi zodat utahora efficiëntie in dus money me wantega arkimanis no de anno een probleem garantie el luku fa garantie kan met more money vrij zodat u kan doen sa omos doen. Duidelijk. 490 3 keer 0. Je mag bellen. De lijn is vrij. Of u stuurt een app naar 83 keer 9109. We takten net in Masra Elvin Roosveld. In het programma Bel tak naar den Terimang. En we hebben vandaag over de situatie in de getroffen gebieden door wateroverlast, onder andere Brokopondo. En we tak trappistorie ook toe voor Aiko naar de Masrevi van Wakka naar hulp. Richting de gebieden dat die trouwens Akurutus revi van Yusuf ervaren Akurutu want meer wat toe voorstellen ook toe misschien wat toe punten voor de smasrevi uit dat gebied de Chakafesi vervat in een petitie voor 13 punten. Wat aantal petitie die in ervaren je actie mee van mijn ervaring val ik emotioneel omdat te wees na passie wees na pakanti dan is het soms makkelijk praten wanneer je niet volledig beseft wat die situatie is. Want je go, je shawatra, je kom, je miki oplossing. Maar uiteindelijk woon jij niet daar. Je gaat, je oriënteert je, je sympathiseert, je doet wat je kan doen, maar je gaat terug naar de warmte van jouw eigen huis. Eigenlijk, je hebt je eigen probleem. Maar een probleem is maar een soort acuut probleem. Dat. Dus het was confronterend. Vreselijk om te zien dat Surinamers in die omstandigheden moeten zijn. En vreselijk om toe te geven dat het zo lang duurt. Maar dat zet je het vuur aan de schenen om als regering meer daaraan te doen. En daarom hoor je die eenduidigheid. Daarom hoor je diezelfde taal komen van de president en de vicepresident. Wanneer we zeggen tempo. Maar sanipsa kuluku faucet indirect. Want sanipsa drape kuluku faucet indirect. Dus ik denk dat het goed is wanneer de regering zich gaat oriënteren. De president kwam aangelopen. En ik ben blij dat we dat op de band hebben kunnen vastleggen. Waarbij de president zegt, idee Uda Brokopondo Minualis rapport. Hij kwam in die helikopter en hij zei dat direct tegen de DC. Minualis rapport. We want takangamisma, we want sapseipsa. En dan heb je emotionele mensen daar gehad, ja. Je hebt boze mensen daar gehad, ja. Maar dat met mandi, want mine shunu, adur wam tien zo lange, seipsa eigenlijk. Ik ben blij dat mensen hun emoties de vrije loop hebben kunnen geven. Maar dat we uiteindelijk die emoties hebben kunnen kanaliseren naar een stukje, wat gaan we wel doen? Want toen we kan, snap ik, maar dat brengt me niet naar Parijs. De DC heeft direct een clusterteam ter beschikking gehad. De petities zijn direct bij de DC's ingediend. En mensen hadden echt vragen die ze hebben kunnen stellen aan de president. Maar daarna ook gewoon aan de burgervader die heeft gezegd, oké, op sommige van de vragen waren er praktische antwoorden die gelijk gegeven konden worden. En dat is dus ook gedaan. Dus ik denk dat het goed is als de regering op deze kroetos blijft gaan en aangaat horen. Omdat soms wat change aan idee, eigenlijk nog een pennenstreep voor president kan los op. Maar aan los op omdat een passigomit pres lange, of een passigomit VP lange, of een passigomit one of de werkarmen lange, een passigomit DC lange kan. En dan je kiest de oplossing daarop direct. Dus ik denk dat deze oriëntatie missies toch wel goed zijn. Ja. En mensen vragen ook hoor.
En dat ben ik begrijpelijk dat op een gegeven moment wel actie komt. Ja, maar president die kon, zij tjakom. En je ziet dat ook soms op Facebook, dat mij actie tak. Ja, maar mij go samen tjago gidesma. Hij heeft maar 2 handen. En persoonlijk zou hij wel kunnen zeggen van, weet je wat, ik ga me zeggen, ik geef iedereen hier 100 SRD, maar daarmee ben je niet geholpen. Dus, als hij niet gaat, klagen mensen, hij gaat niet. Terwijl eigenlijk, zodra er iets gebeurt, is hij er al, want hij is er in de vorm van de districtscommissaris, hij is er in de vorm van de bestuursopzichters, hij is er in de vorm van de ministers, hij is er in zoveel vormen. Ook wanneer je de VP ziet, heb je eigenlijk de president gezien, want hij gaat voor en namens de president. Wanneer hij komt, dan is het soms voor anderen ook niet goed, want ja, maar wat heb je gebracht? Die ontwikkeling, we moeten een beetje verder denken dan onze neuslang is. En niet met die emoties aan de haal gaan, veel weer is maar dat juts maar op voor regering, want dat regering nooit jaar nog pressie. Dus ik denk dat het echt goed is dat de regering gaat naar die plekken dat we geconfronteerd worden, dat je die emotie voelt van iemand dat wanneer je het besluit hier neemt in de stad en zegt je moet migreren, dat we moeten denken aan het feit dat als maar migreerbak en als maar doen een wallotronen en dan tegen goed rappen dat user heeft dat iemand wacht die. Zij de zo'n neti laija. Dat begrijpt dat ook toen de meti na prese gota watra begin kom. En ook toen de meti op begin drivida. Ook toen kan de drapen was maar desa otei van dat iemand eigenlijk niet gronde om chisomoro heen. Maar plotseling meest dat iemand met een nyamanya sama op tapa grond drapen. Omdat de met de hart moet uitdabussen. Dus dat nou een sansa in rekening ook toe. En dat ik kan shimoro of dat ik kan ervaren die de drapen. Dus je ziet ook andersoortige problemen die een andersoortige oplossing nodig hebben dan alleen misschien de minister van OW of alleen de minister die verantwoordelijk is voor voedselveiligheid. Dus daarom denk ik dat het goed is als we dit blijven doen. In een discussie na desma tijdens akruto, ik kies afiri dat desma en verstaan ook toe dat nou na denk voor wat denk je want trafasino kan de voor de bisrefi. Je hebt het gevoel dat het is gekomen. Kijk, ik was bijzonder trots op één organisatie die zei president, een pisgronde drape. En het is wel hoe we denken, het geeft wel aan hoe we denken. Die man zegt, Theo kon drape nangamide, lukusa we paran drape, yo ding taka Nikeri ude. Omdat wanneer men denkt aan landbouw, denkt men vaak genoeg aan het district Nikeri, die grote arealen. Het is goed te weten dat ze er in Brokopondo ook wel zijn. En dat moet dan een mindshift bij ons brengen. En dat mensen tegen de regering zeggen dat eigenlijk alanga anofina money mina bij van hoe doe je ook faciliteer me. Gima pis gronda da mi o sorry same prani eigenlijk. En dat vond ik stoer. Toch? Want het is leuk om stoer te praten, maar you have to back it up. Eigenlijk if je konanga mi no dat mo sorry sam prani ba. Dan lastang if je gimoro gron. Mos het kon falek. Dus dat is wat we nodig hebben. Dat mensen zeggen, disna sam mi odu, niet drapen. Die mentaliteit hebben we in Suriname nodig. Niet die mentaliteit van de overheid moet dit van me doen, moet dat van me doen. Natuurlijk heeft u rechten. Maar hoe mooi is het niet wanneer je gebruik maakt van die rechten en jouw plichten nakomt door te eisen daarna dat is het niet kon drapen. Ja. De initiatief zou bijvoorbeeld STVS Tektide, Masra Roosveld. Sana je beskopen naar trasma in een gemeenschap? Naar dit soort initiatief die zie? Vanuit het hoedanigheid voor mij, medevoorzitter voor een stichting, als slogan van stichting is dat Moro de Inju. En ik denk dat nu STVS zorgt dat die, omdat uiteindelijk een directeur of STVS naar Libisma toe. En los voor een pistoor tak voor ze ding programmering voor informatie sa mus kona samenleving Moro de Inaman. En aman tek abosroiti voor tap into amoro sa de Inaman. Er is altijd meer in ons. De vraag is, willen we het de gelegenheid geven om het ten bate te stellen van onze medemens? Ik vond het geweldig dat hij dat heeft gedaan. Dus dat is een gedachtige slogan die ik leef. Het beroep wordt gedaan aan eigenlijk de totale bevolking. If je vindt dat je nog een longo ondersteunen initiatief is, doe je eigen initiatief. Een voetballer, een denkt moet uit de IVA. Sana bestuursopzichter drapen, start een eigen initiatief toe. Bij een man dat money. Maar if je een blik bruine bonus hij commissie, bon geen commitment. If je hebt die commissie, bon geen commitment. We organisatie de drapen, dat we doen een president organisatie, dat is op feit kan je pugralanti. Te kom inaf go money.
maar we want to ondernemer ja. En yo, wis usap tak yo bori gismati konja, bij de sana uno, want hij power hoe hij versterkt hoe dat ons refe gumoro vara. Dus de standaard, na san se je pisieker. Telefoon? Goedenavond. Ik ben er een Lloyd. Ja. Voor een vraag weer, alsjeblieft hoor. Meneer een korte vraag. Meneer Roosevelt, tot spontaniteit aan regering kiest aan buitenwereld of aan buitenwacht je aanzien voor Danvoet. Of ik bedoel aan DC. Dat is wat bedoel dat meneer. Nee, nog niet. Kijk. Ja, het is wel lazy. Voor Doris ik onder bedoel? Ja, ik bedoel welke steun. Als steun. Ja, welke steunbetuiging heeft de regering van Suriname gehad, wat financieel en moreel? We hebben nog geen feitelijke steun gekregen, of financiële steun, nog van andere landen. Wat er wel is gebeurd, is dat het bedrijfsleven, en ik denk dat daar het moet beginnen, hier Suriname, dat het bedrijfsleven in actie is gekomen en dat er van verschillende delen vanuit het bedrijfsleven wel die bijdrage op gang is gekomen. Ik denk dat dat de katalysator is als wij zelf starten ermee. En doordat we nu kijken naar de noodsituatie of een rampensituatie, doordat we dat zullen doen, dan zijn er internationale conventies die maken dat onze bondgenoten ook weer in actie zullen komen. Want soms aan dat na zo spreek af dat if you op zo'n situatie, daarmee kom in. Maar zolang een situatie nog is zodat want dat iemand klaar is, of hati, maar iemand klaar is, terwijl die jukude tak noodsituatie dat want dat inomang. En daar heb je al verschillen komen. Mevrouw Roosevelt, we gaan naar Toridis voor het programma, maar we gaan tak een van de Tori, maar Samsani, maar ik ga abra als aan zij haal aan want toen lees ik ba een pistori voor klimaatverandering en een ver van onze bedshow. Sana a pistori zei want chaka visie abra a bewustwording en sana de denken zo abi voor de toekomst if ik go abra pistori is klimaatverandering. Het is een realiteit. Het is een stukje gegeven. Toen er deze regering aantrad, zei de regering dat we waarschijnlijk moeten nadenken over een nieuwe stad. Dat kan een poto praxeri takabum, if na achoni utro een nieuwe hoofdstad voor Suriname of Sang. If we liep Paramaribo Gawatra, want tussen nu en 50 jaar, if we nu doen niks, Utahor en zo, dan zitten we minimaal 1,5 meter onder water in Paramaribo. Ano, adjers. Tori, nu de wist dat de springvloed de ene in de Plattebrug, kijk maar hoe ver het water komt, tot over het monument van de revolutie. En dat is gewoon een gegeven als Sansa Onobegwenti. Dus ik ben blij, er is, we hebben een Nederlandse missie straks met de ambassadeur. En wat er gaat gebeuren dan, is dat Suriname die wetenschap van het buitenland alvast gaat inroepen. Nederland zit onder de zeespiegel, maar digitaal is dat tackle de man, maar het leven met het water is genormaliseerd. En wij hebben gezegd, deze regering is een regering van de goede dingen normaliseren. Toch met dat ik dat pas slogan bij de niks nog voor, dat kan de oeslogan moest de alles aan doen. We gaan goede dingen normaliseren, niet het verkeerde. Dus we gaan kijken hoe Suriname zal moeten leren leven met het water. En waar we dijken nodig gaan hebben, zal dat moeten gebeuren. Waar pompgemalen hersteld zullen moeten worden, zal dat moeten gebeuren. Om te kijken hoe wij ons gaan weren. Maar dan nog. We hebben herstellen om een grove bos, we hebben sapt ook toe. Precies. Toch? En dan weer de oproep naar Surinamers. Tradimi. We stop nou een bekend bedrijf voor Sanampe, wan baradaf mi best stop en terwijl mo gwain si voorbij wanyang, dan mas doy mi wagi dan me wachten mi nyante mi berdoro na man kon mas do man diginya na wagi man dringa sana ma bonka petfles gadoro si. Nam te petfles nam te ama ibrare me konsan faront mo te tawagi yon. Agama of didanga lafu. Me te ama mo bonken goy gidan bonken goy na ton. Ama bekari geri tu. Zeker. Maar ik denk dat Amanda odinki tulisi voor zo'n bon kwam petfles moet ooit tabater baka voor ooit wagi baka. Dus er zijn kleine dingen die wij kunnen doen en als wij alvast daarmee beginnen om ervoor te zorgen dat agotor sayap neem fodoro onderwing
crime, want na you, het is wel een deel van de openbare weg, maar het staat onder jouw beheer. Dan tip bigi alleen kom, de kan je kragi, tak presesumu, maar dan komt het in elk geval niet door jou. Je bent een onderdeel van de oplossing in stede van het probleem. Toch? Als wij dat soort dingen beginnen te doen, dan wij jeppie in plaats van dat wij creëren een probleem. Dus wij actie desma desranasma dat if udima verandert de situatie, dan kude deel voor een oplossing en ku verander uw eigen mentaliteit. Dan afasi van go om dan chimpis doti zo kies ja. Toch? Wat zijn de dingen die wij wel kunnen doen? Hoe gaan we om? Hoe consumeren we? Hoe, weet je, al dat soort dingen. En met hoeveel liefde voor dit land benaderen we zaken. En nogmaals wil ik een beroep doen, want uiteindelijk een politiek is stuur UNO. Toch wel op de politieke organisaties. Misschien moeten we een staakt het vuren afkondigen op dit moment en zeggen, hey, weet je wat? Laten we proberen. En dan af en toe kan ook 24 uur doorlopen voor ego. If we proberen 24 uur voor bondru onkrachtig, ko in vouwen je de getroffen gebieden, de gebieden zijn de getroffen het meest. Dan baka de 24 uur op play politiek baka. Maar kooluku even vol kan bondru. Kooluku, want hoe mooi zou het zijn als er vanuit de Nationale Assemblée, vanuit de diverse fracties, een push kon komen. Toch bijna een dag alle fractie uit. Dat heeft alle fractie pot 20, heeft 20 weinig, heeft alle fractie pot 100.000. Hebben we al zoveel, eigenlijk hebben we al in vlucht naar Tapanahoni gecoverd om eten naar daar te brengen. Heeft alle fractie pot 100.000 gewoon. Toch? Dat meer go so far. Dat meer dag een fractie uit, voor een partij uit, samen ik motto. En die zijn nou een politiek radiostation, maar meer doen nu ik via peer dat men dag de 20 zetels, de 20 stoelen zou chago drapen Indiana uit. Voor je een voorbeeld. Van hoe kan doen, van hoe kan jeppie, zodat 20 min 51, tak de 31 trouwen kan tak, dat nee, dat kon doen zo doen. Dus met dag politiek uit. Voor je een voorbeeld aan Suriname, hoe het wel kan, hoe we wel kunnen bundelen, hoe we wel voorbeeldig kunnen zijn en hoe we even staakt het vuur kunnen houden en kunnen werken aan Suriname in plaats van afbreken wat er is. Want het is makkelijk voor snapassie kant Nigeria surfing attack ja even bij de midden obodo disido obodo dat die wel aan you know na uno en hoe de in een boto sa wekar sranang you no kan pari guatras even boto. Je no kan pari in je lasje, want toen in de meerderheid, dus maar zo'n chara vooruit gaan komen in de meerderheid. Toch daarom, ons doen in een coalitie, we zijn in de meerderheid. Dus je lasje, want ze liggen paar wangen baka, maar je horu op. Dus prefier jugu, kodu, soma, doe samen en ko chara go in lobby. Want uiteindelijk een boskopo altijd lobby. Heel hartelijk dank, de heer Elvin Roosveld, voor uw komst naar deze aflevering van Beltak naar de Tirimang. Het was een genoegen om ook vandaag weer met u te mogen praten. Ik bedank de bellers, de luisteraars en ik bedank ook Orfeo Shakisen voor de techniek vanavond. En voor een andere aflevering graag tot maandag aanstaande. En ik wens u een hele goede voortzetting van deze avond. Goedenavond. Dit is de SRS, ja man! Het is 9 uur.